De opdracht wie is simpel. Betink en maak je een fontein van sleert. Het liefst een fontein die ik echt zat te bouwen is. Dirk Willem is daar in elk geval in slagen. Want zijn fontein werkt het al echt. We hebben flessen, die hebben hier maken. En de bovenste die hebben we sadel, omdat al het water gewoon naar beneden te stroomt. Het lijkt eigenlijk wel een beetje op een knikkerbaan. Ja, dat klopt. Dat is ook wel een beetje het idee erachter. Ja, Maar zo zoek nou ik een echte fontein willen kennen. dat zou we ook kennen op zich. Want dat is de bedoeling. De officiële kunstenaars komen eind deze week naar het museum in Sleert om de ontwerpen van de band te bezien. Het wie ik haar een idee om de band erbij te beloeken. En als de kinderen hun fantasie hierop loslaten, dan zijn ook de ouders erbij betrokken. En zo krijg je echt participatie van de bevolking. En ik denk dat het een fantastisch idee was. Het leveren een grut verskaat om plannen op. De band hellen haar een inspiratie uit bestaande fontein van hoe de hele verhaal. Maar ik het oren ding. Wij hebben op Skelle Vreedzame School en hier is het logo ervan. Dus toen dachten wij, we moeten daar een fontein van maken. Dus dan met dit is maar wetten voorstellen en dan komt er zijn wetten uit. Door de band erbij te beloeken hoopt de organisatie op meer draagvlak. Op orenplakken in de provincie is er juist verzet in een fontein. Maar nevens de organisatie is dat benamelijk een kwestie van tijd. Als de voordelen goed uitlaan binnen, dan zullen de Friesen erachter staan. En als dat eenmaal, dat kwartje eenmaal valt, dan, en dat heb ik al heel vaak meegemaakt, dan is het waar wat ze van de Friesen zeggen. Als ze er eenmaal voor gaan, gaan ze ervoor. En dat is echt heel prachtig om mee te maken. De band die sleert ben in elk geval enthousiast genoeg. Maar of het haar een ontwerp ik echt bouwt weer in? Nou, maar dan wel wat mooier, wat symmetrischer. Ja, is net helemaal roem worden. Nee, is een beetje mislukt.